Jan-Pieter, ik wil daar van hartelijk wensen maar die 40ste levensjaar. En ik hoop op een gezellige dag familie en ik hoop op een hele grote familie in mijn lietse huis past. Gezellige dag, hoi! Hallo, ik ben Jan Rutger, ik steen hier op de kunstmarkt. En ik moet zeggen, de sfeer hier in de Oosterstraat is heel leuk. En hier moet je al hier komen. Nou, deze straat is echt heel cool. Oh, ik ben een beetje te klein. Echt heel cool. Ja, vooral de slager. Ja, super. Hij zwaait altijd op zaterdagochtend. Friesland is mijn thuis. Of ja, Leeuwarden is mijn huis. Dat vind ik. Lieve Bert, ik moet zeggen dat ik ook rieselijk soort van die houd. Ik ben blij dat je hier met een jetje een keer in Holland bent. En net ergens aan de andere kant van de straat.